Of het walhalla van de muziek, hè. ...128 jaar bladmuziek, Nicky. En dit is tien domein? Dit is mijn domein. Daar heb ik ook alleen maar een sleutel van. Dus ik heb neem eens bij. En die ligt dus vanaf het begin, er liggen echt hele oude partituren. Dit is een romance voor horen van Saint-Saëns, eerste vioolpartie. En zo wordt het dus vroeger met alle partieën met de hand geschreven. De meest simpele bibliotheeklied die er is. Ze biedt gewoon op alfabet en met nummers. Zeg maar, het pianoconcert nummer 24. En dat is dan 471 P. Nou, ik weet natuurlijk onderhand hoe dat staat door al die jaren. Ik hoef in ieder geval niet afveuren te beginnen, laat ik het zo zeggen. Kijk, dan staat het hier 471 P. Dan leggen we dat, zal ik het even leggen, zo. Dat is een pianoconcert nummer 25. We spelen dus met 6 lessenaire eerste violen. Dus, 6 lessenaire, dat is eerste viool. Liggen we de altviolen. En zo gaat het door. Het is niet alleen maar het beheer van de bibliotheek. Hij ben ik in principe heel weinig. Dus is wel dat ik kijk, zeg, in de bibliotheek is een bibliothecaris het normaal zijn werk in de bibliotheek, maar ik kom hier bijna nooit. Omdat we hebben zo'n kleine staf, weet alles zo. Dat is ook andere dingen. Ik ga nog met concerten met. Ik vervang de orkestinspecteur als dat moet. Dus ik ben nog heel veel op pad met het orkest, wat ik heel erg leuk vind. Die afwisseling die vind ik fantastisch. Ik zou ook niet elke dag in dit huisje willen zitten. Dat zou ik ook niet eens aanrooien. Dus degene wat de muziek met naar huis hebben genomen, die studeren dat toe, die nemen dat morgen ook weer met. En dit gaat morgen terug naar onder, wordt dat uitgelachen. En dan lig ik nu terug in de map, in een rek. Beethoven, Missa Solemnis, partituur, de muziek, gaat fijn terug. En dan gaat het in de rek terug bij Margraten. Ik ben nu ervoor aan het zorgen, dus dit heb ik digitaal aangeleverd gekregen. En dat is zo geprint dat ze eigenlijk niet kunnen omslaan, de violen. Die hebben we allebei de heen gehouden. Dan heb ik dat zo geknipt, dus van hey gaan ze naar hey. Maar dit wordt dan met kopiëren aan de achterkant. Dus als ze nu omslaan, hebben ze 8 motor rust. Ik vind het leuk dat het gewoon elke week gedaan is. Dus elke week ligt er een ander programma op de lessenaire. De verscheidenheid in het werk, wat ik zeker, als ik alleen maar dit zou moeten doen, dan word ik gek. Dus dat ben ik niet. Ik moet af en toe ook de boete kennen. Dus ik ga nog met de concerten met. En die afwisseling is hou ik al heel lang vol. Ik hoop me er echt geen moeite voor te doen.